Welkom weer bij Pottenkijken. We zijn opnieuw te gast bij Bistro Brian in Hulst. Ik ben benieuwd wat we vandaag te zien gaan krijgen, Brian. Zullen we naar de keuken gaan? Goed idee. Deze keer maakt Brian voor ons een heerlijk Frans gerecht. En dat heeft een bijzondere naam van... Bouchée à la reine. En wat is dat, Brian? Bouchée à la reine is eigenlijk wat wij in de volksmond kennen als een pastijtje. Ragout van kip. Wat ooit bedacht is door een Franse kok. Begin 1700 als ik het goed heb. Voor zijn vrouw wat gemaakt is. Dus de dochter van de Poolse koning toentertijd. En in de loop der jaren is dat gerecht geëvalueerd. En uiteindelijk hebben wij ook onze eigen draai eraan gegeven. Dus dat is een bouchée à la reine in grove lijnen. Ja, en daar heb je heerlijke ingrediënten voor. Die staan hier al klaar. Kun je Klopt. eens aangeven wat het allemaal is? Zeker. We maken eigenlijk een bouillon van kip, van hoevenkip. En die doen we uiteindelijk afbinden, dat ga je straks wel zien. Maar daarin komt de kippenborst, de kippendij, balletjes van kalfs gehakt en de zweezerikken van het kalf. En die zweezerikken, dat is voor veel mensen toch een bijzonder iets, denk ik. Ja, het valt onder het dingetje orgaanvlees. Dus uiteindelijk orgaanvlees. Heel veel mensen vinden het spannend om te proeven, om te eten. Maar er zijn uiteraard ook liefhebbers, zoals ik zelf. De zwezerik, dus het zit eigenlijk rond het hart. Waardoor het een heel delicaat stukje vlees is, wat een eigen smaak heeft. En een aparte structuur, maar waanzinnig lekker is. En behalve het vlees liggen hier nog meer lekkere dingen. Ja, dat klopt. We hebben onder andere Parijse champignons, die we ook toevoegen aan onze bouchée. Huisgemaakte kruidenboter met 8 verschillende kruiden. Die zowel in de boter zitten, maar straks ook waar we het gerecht mee afwerken. Dus peterselie en dragon. Ja, en iets wat natuurlijk spreekt zijn onze verse truffels rechtstreeks uit Piemonte. Zo, Afgelopen donderdag nog geoogst en nu hier in Hulst in de bistro. kakelvers. Ja, zeker. Door een varkentje opgesnort, denk ik. Nee, Niet? helaas. Tegenwoordig varkens gebruiken ze eigenlijk niet meer. De honden Honden. zijn iets beter te trainen en die eten ze ook niet op. Want de varkens van origine die aten ze nogal snel op. Ah, dat En, is zonde van dat goud. Ja, absoluut. Dat schiet niet op. Ja, we maken een bouillon uiteindelijk. Die hebben we klaarstaan. Dus we maken onze basis van de karkassen van de kip. Het is een stevige bouillon. Lijkt ja. meer een ragout. Ja, ragoutsaus inderdaad. Ja. Dus uiteindelijk dadelijk gaan we verwarmen en dan gaan we alles toevoegen aan onze saus. Maar hier trekken we allerlei dingen in mee. Dus een bouquet garni, dus wat bestaat uit wortel, ui, prei, selder, maar ook tijm, rozemarijn, knoflook. En dat staat dan 3 dagen op onze kachel hier te trekken, waardoor we het reduceren, waardoor alle smaak eigenlijk... 3 dagen zelfs. Ja. Ik doe het meestal een uur of 6. Nee. Dat is te kort. Nee. Ja, in mijn ogen is dat wel te kort. Dus smaken moeten evolueren, moeten trekken, het heeft tijd nodig. Brian, we zijn hier weer opnieuw bij jou in de zaak. Nog niet zo heel lang zit je hier, maar je hebt wel een hele speciale filosofie, zeg maar, om deze zaak op te starten. Ja, klassieke school, dus uiteindelijk willen we dat ook echt hier in Hulst gaan brengen. En natuurlijk zijn er al klassieke dingen in Hulst, maar wat vooral voor mij miste was terug naar de basis en echt de Franse bistro-stijl aan de gas brengen. En in combinatie met wijnen en een avond uit, waardoor mensen denken van we zitten op ons plek, we voelen ons soms in Parijs of niet, maar toch in Hulst zitten. Ja, en het is ook echt Frans eten wat je maakt. Ja, we zijn echt op de Franse tour, dus alle azijn uit Azië, dat soort dingen, dat gebruiken we gewoonweg niet. Frans klassiek, ja. En je zegt het is Frans klassiek, maar toch ook met een twist. Ja, dat is inderdaad waar. De grove lijnen is echt dat klassieke stukje Frankrijk. Maar ik ben jong, ik heb ervaring opgedaan en uiteindelijk willen we daarvan onze eigen bistro-stijl creëren. En dat is soms een beetje linksom of rechtsom, maar uiteindelijk wie wij zijn en wat wij aan de gast willen geven. Ja, en wat versta jij echt onder een bistro-stijl? Een bistro-stijl. Wat voor mij een bistro is een bistro die klassiek is,
luidruchtiger kan zijn. Waarom? Wat muziek, gezelligheid, glazen wijn op tafel, mensen links, rechtsom met je praten. Dat het een avond uit is. En niet te stijf moet zijn, maar los. En, ja. Alsof je in Parijs waant, bij wijze van spreken. Ja, dat je denkt van hé, daar gaan we speciaal voor naartoe om een gezellige avond te hebben. Ja. Ja, de bouchée hebben we opstaan eigenlijk, onze basissaus. Dus in de tussentijd gaan we eigenlijk de champignons snijden. De Parijse champignons. Dus die snijden wij in kleine plakjes. We gaan ze niet bakken, we laten ze daar gewoon meetrekken in onze saus die afgebonden is. Waarom? Omdat we wel een beetje structuur willen houden. Ja, dus je doet ze er rauw in. En hebben ze dan nog een beet als je je straks gaat proeven? Of? Uiteindelijk zit er een klein structuur in. Dus niet de champignons die je kent misschien uit de saus die een uur meetrekken, koken. Maar wel echt nog een bite die wat diepgang geeft in de structuren vanuit de bouchée uiteindelijk. Ja. Anders wordt het zo'n beetje een weeg papje of zo. Ja. Wat niet zo is heel ook lekker zonde. is. Nee. Ja goed, de bouillon is warm. Die is afgebonden. Daar gaan we dan onze paddenstoelen aan toevoegen. Maar ook al onze andere ingrediënten. Wat mensen niet kunnen zien, maar je kunt het wel ruiken. Nu de bouillon warm is, ruik je al alle smaken die waarschijnlijk daar op gaan stijgen. Ja. Ja goed, de bouillon hebben we, de paddenstoelen zitten erin. Uiteindelijk gaan we daar onze geplukte hoevenkip aan toevoegen. Die doen we sous vide garen, waardoor die ook een mooie blanke kleur houdt. En sous vide garen betekent? Sous vide garen betekent eigenlijk een modernere techniek op lage temperatuur garen. Dus wat we gebruiken is een reuner, een heel plat gezegd, een apparaat, maar het is eigenlijk gewoon een bak warm water wat continu op dezelfde temperatuur blijft. En ons vlees doen we bijvoorbeeld pekelen met zout, droog of nat, waardoor eigenlijk alle smaken, de structuur hetzelfde blijft, maar wel gaar is. Ja. En dat doe je dan in een sealbag? In een vacuümzak, en dan ja inderdaad. laat het in het water. Klopt, en dan laten we dan bijvoorbeeld onze kippendijen ongeveer 1,5 uur garen op 62 graden. Uiteindelijk die 62 graden die gaat wel wat hoger uitkomen nu die hier in die bouillon zit, want die brengen we aan de kook. Ja. Dus het is uitermate veilig om dat te eten, maar het houdt zijn eigen originele kleur. Dan doen we onze balletjes erin van kalfs gehakt. Heel puur, maar toch weer om weer wat extra structuur mee te geven. Ja, die roeren we dan mooi eronder. Ja, dan gaan we verder met de kippendij eigenlijk. Ook deze kippendij die hebben we eigenlijk op dezelfde manier gegaard. Een kippendij zit wat meer vet aan, dus een borst is heel mager eigenlijk. Ja. Dus heel mals, wat vettig. Het is ook een stukje wat meer gewerkt heeft, denk ik bij. Ja, dat denk ik niet, dat weet ik wel zeker bij een kip. Ja. En gewerkt vlees heeft altijd meer smaak, vind ik persoonlijk. Deze snijden we dan in wat kleinere stukjes. En die gaan we daar verwarmen in onze kruidenboter. Oh, die maak je dus weer op een andere manier klaar? Ja. Maar die komt ook hier in de roe? Die komt uiteindelijk bovenop de bouchée. Ah, de bouchée. Dus uiteindelijk, we gaan dit lichtjes verwarmen omdat die borst, of de dij natuurlijk gaar is. Gaan we deze zijn eigen goed vol laten zuigen met die kruiden. Die zetten we eigenlijk zo netjes weg. Ja, we gaan nu de zwezerik eigenlijk bakken. Wat doen we? We doen hem altijd even kort blancheren. Dus we zetten hem op in koud gezouten water. Waarom? Er zitten altijd vliezen en vetstukjes aan. En dat willen we in principe eraf hebben. Ja. Zoals je ziet is die eigenlijk nog wel rauw. Maar dat gaan we dadelijk tijdens het bakken verhelpen. We doen het portioneren nog een klein beetje nazout en dan halen we hem eigenlijk even kort door de bloem. Zodat hij daar een mooi krokant jasje krijgt, zoals wij dat dan in de keuken zeggen. Ja. We bakken hem in olie en uiteindelijk gaan we nog wat boter toevoegen en aromaten om nog weer wat meer... Maakt dat verschil uit of je het in olie bakt of in boter? Ja, olie kan een hogere temperatuur vasthouden, waardoor we hem eigenlijk heel krokant kunnen bakken. En boter is veel lekkerder.
Maar dat voegen we dadelijk later toe om die Voor de smaak smaak. van de boter en het karamellisatie van die boter toe te voegen. Dus ik denk dat de pan mooi warm is. Je kunt het vaak ook zien, de olie in de pan, dat de dichtheid van het gaat veranderen. Dus je ziet hem eigenlijk glijden door het pannetje Ja. en het wordt wat dunner, om het zo maar even te zeggen. En het beste is natuurlijk altijd hele schone pannen. Ja. Eh, Dus elke dag schoonmaken na het koken. ja, en het liefst zonder sponsen of dingen wat je laag die in de pan zit kan Ja. aantasten uiteindelijk. Eigenlijk mooi krokant gebakken aan alle kanten. En wat we dan gaan doen is, dan gaan we er wat boter bij doen. Gewoon voor de lekker zoals wij dat zeggen. En dan gaan we wat aromaten toevoegen. Zowel rozemarijn, tijm en een geplet teentje look. Je ziet die boter die wordt eigenlijk gelijk bruin. Maar dat geeft hem eigenlijk net zijn laatste toevoeging, smaak, maar ook krokantheid. En we kunnen het eigenlijk nu af gaan maken. Dus wat we nu gaan doen is eigenlijk onze bouchée, de basis, afmaken met wat vers gesneden peterselie. Platte peterselie. Platte denk ik. peterselie, inderdaad. En wat dragon. Ja, echt Frans kruid, vind ik. Ja, en ik vind het echt waanzinnig met Kip. met kip. Ja, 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 het is klassieke combinatie. klassiek. En ja, het geeft net een beetje die eigen touch er weer aan wat wij lekker vinden. Dus ja, wat we doen met groene kruiden, zorgen dat je het gewoon snijdt. Dus eigenlijk geen geluid krijgt van het product raken, waardoor het groen blijft en niet te veel kneust. Om het zo maar even te zeggen. Dus je ruikt het ook al. Ik weet niet of jij het kan ruiken, maar Dan kom ik even dichterbij. de Heerlijk. peterselie, de dragon, die Lekker. doet gelijk zijn werk. Hè? Ja. Ja, je ziet hier de gebonden bouillon. Hè? Daar komen de balletjes en de kip komt al gelijk weer tevoorschijn, samen met de paddenstoeletjes. En serveer je dit in het restaurant als voorgerecht of als hoofdgerecht? Dit serveren we als hoofdgerecht. Ik wou zeggen, dit lijkt me toch een Ja. redelijk stevig en vullend geheel. Het is inderdaad wel een stevig gerecht, ja. Ja, boter en dergelijke Ja, precies. ontbreken niet Ja. hierin. Nou, daar hebben we dat. Dan komen we terug bij de kippendijen. In onze groene kruidenboter. Die we dus confit hebben. En die gaan we toevoegen. En dan de zwezerik. Die doe je eerst geheel. Ja, mooi een grote noot mooi in het midden. Omdat dat toch wel het luxe product Ja. is aan dit gerecht. Ja, en bouchée à la reine kan eigenlijk niet zonder bladerdeeg. Nee, dat lijkt Wat mij je ook. thuis ziet, hè, de klassieke ronde bakjes. Wat doen wij? Wij doen het net een dingetje anders. We hebben kleine kipjes gemaakt van bladerdeeg. En die gaan we uiteindelijk... Zien er prachtig uit. Priegelwerk lijkt me om ze zo te krijgen. Nou, dat valt best mee. Valt we dat hebben mee? daar een heel makkelijk steekringetje voor. Aha, ik wou zeggen, dat is een hoop snijwerk. Nee. Dus dat is heel makkelijk. Nou, een goed gerecht kan niet zonder Hollandaise saus, vind ik. Dat voegen we dan toe. Die kloppen we altijd in de voorbereiding. Dus eidooiers met gastriek, boter. Dat steken we dan in een sifon om het... Kun je dat nog eens herhalen? Je zei eidooier met gastriek. Gastriek, ja, witte wijn met shallotten. Dat we Aha. laten trekken en dan weer reduceren om echt die zuurgraad in het gerecht te krijgen. Nou, en dan denk ik dat we een heel eind zijn, alleen missen we nog één waanzinnig product. En dat is Zie het al staan. de truffel. Kijk, en ik vind altijd truffel mag je zien, maar moet je ook proeven. Ja.
Dus te weinig. Dus niet te zuinig werk. met de truffel. Nee, Dit ziet er Dus wel dit heel is, feestelijk uit. de boucher à la reine. Op onze manier. Is er nog een advies waar ik het beste kan beginnen? Of zeg je, Nou ja, gewoon de alles. zwezerik die is krokant en daar zou ik dan toch altijd wel mee starten om die crispiness te ervaren en dat te combineren met alles een beetje zo rondom. En uiteindelijk, ga ik met de zwezerik beginnen, wat ik ook het spannendste onderdeel vind. nou ja goed, uiteindelijk in het begin hopelijk smaakt het naar meer. Dit is erg lekker. Ik ben erg sausfan, dus ik doe gewoon saus Op de kip. op het kippenbladerdeegje. Het is waarschijnlijk te groot, maar Nou, dat valt wel mee, zie je wel. Hè? verrukkelijk. Echt Frans en toch anders. Heerlijk. Wat wil de mensen nog meer, zou je denken? Wat willen Toch? mensen meer? Morgen weer, zou ik zeggen. Ja, hartstikke leuk. Het is heerlijk. Ik zou het zo op kunnen eten. Is geheel, maar dat mag niet. Er zijn hier meer liefhebbers waarschijnlijk. Voor nu zeg ik heel veel dank, Brian, dat we mochten Graag gedaan. komen kijken en proeven. En voor de kijkers thuis, bon appétit. Dank.